Dat er nog een soort zaken verhoor bij het debat over de uitkomsten van informateur Harry van der Molen, dat is net echt reëel. Want de vier partijen, CDA, VVD, FNP en de Partij van de Arbeid, binnen het inhoudelijk nog net eens, maar wel dat ze malken verder willen. Nee, de kritiek zit vooral bij de oppositiepartijen. Zij vinden 22 van de 43 zitten een te krappe meerderheid. En de jonken vinden ze dat het te botocht is om macht en te min om inhoud. Kijk, ik in mijn betoog ik zei dat ik vond dat de veel verliezers nou toch weer proberen de meerderheid te krijgen. Zij nipt de meerderheid en daar ben we net zeker ook op mee. Nou ja, omdat er alleen nog maar zo'n is nou getalsmatig komen zo snel mogelijk rond de mei 22. En dat vinden wij wel kwartzichtig en weinig creatief. Ik ken er formeel net zo volle van zussen, want ze had het formatieproces had ze dien haar. En iedereen is de moeilijk gunt. Alleen als ik correct zei, er zijn nog 4 eigenlijk verliezende partijen die nu toch weer de meerderheid vormen. En dat is een zeer nipte meerderheid. En ik mag het nog zien als ze straks het coalitieakkoord net helemaal dichttimmeren, zodat wij natuurlijk met een beetje van spek en bjen er straks bij zitten. Drie partijen hebben zijn, wij willen maar 4 partijen. En toch die 3 partijen bij elkaar op te tellen komt op 16. En dan hebben ze dus nog maar 6 zitten oer. Dus dat is dan de PvdA of Forum. En daarmee vinden wij het informatieproces op slot zetten. Nou, uiteindelijk gaat het altijd om de macht. En dan kan ze precies dat het om de inhoud gaat. En dat zeggen ze dan misschien ik nou wel meer en ik nog. Maar uiteindelijk gaat het altijd om de popjes. En we zien nog wat er intern op begint met de stoelendans. En we volgen dat heel kritisch. De hier jongen willen moeten naar de orenwinner. En dat is GroenLinks vanzelfs. Om in ieder geval mee te praten van wat zijn nou kniepunten en hoe zitten we er inhoudelijk in. Wij hebben één partij gewoon. Dus ik is net zeggen dat het bezocht is om te zien naar zo'n breed mogelijke coalitie. Net sinds de kritiek van de oppositiepartijen beginnen de 4 coalitiepartijen nou met de formatie. En er komt een verrassende naam om een hoek als formateur. Evelien Blauw. Net een soort meisje die in de steeds van Hayet. Maar dit is waarom ze dwang gaat. Het is politiek, maar ik denk dat ik van de politiek genoeg ervaring heb om te kunnen kijken hoe het spel loopt. Daar gaat het natuurlijk om, hoe lopen de hazen. Inhoudelijk moet ik eerlijk zeggen, moet ik me nog helemaal oriënteren op de problematiek in de provincie. Ik ben een zeer geïnteresseerde krantenlezer, maar had natuurlijk ook niet helemaal van tevoren kunnen voorzien dat ik nu hier zou staan. Maar ik sta hier en ik ben uitgenodigd door de partijen om nu deze rol te gaan vervullen. Deze vrouw is heel betoefd met het gemeentelijke bedrijf, met de oerriet, maar ook met de politieke partijen. Wij denken dat ze heel goed is in het proces, het begeleiden daarvan. Ze had wat een minder politiek profiel, dat hoort ik net, want politiek is er genoeg in deze steden. Ik ben geen lid van een CDA, ik ben een stil lid van een partij, maar ik ben niet actief in de politiek. Zit ik geen CDA? Nee, dat wie ik net op voorhand absoluut nedig. We litten Action als CDA. Ja, wij zijn een van de partijen, een van de volle partijen. We zijn echt net de grootste. Dus dat altijd dat terugdrukken van een CDA-logo, dat is geen doel op zich, helemaal net. Kwaliteit gaat voorop. Het is een vrouw, dat vinden we echt wichtig, want het is vaak wat een manswoord. Dus het kan ook echt oors. En ze is heel betoefd en geschikt en docht het graag. Gaat het hier te vaar. En ik ga natuurlijk wel omvregen, ken ze wat. En Elsnie die mij haar werk had, die zei het gewoon dwaan. Ik denk dat er een goed informatieproces geweest is. Ik hoor ook de reacties van de partijen daarover. Natuurlijk is er altijd bij een aantal partijen wel onvrede. Maar we gaan kijken hoe we dit tot een goed, mooi programmaakkoord kunnen maken en een mooi college. 4 uur waarom, het wordt het om 20 mei voordat er een nieuw college weer. We zullen zien hoe het nou gaan zal. Dan jonker speelt er nog een oorverhaal. Het koningsdrama bij de VVD. Klaas Kielstra weer de oude 4 uur deputaire. Wie ik weer beschikbaar. Maar hij wordt opvolger toch Affine Fokkens. Hoe zit dat correct? De deputaire die het net blauw maakt. Wie er onvrede? Nou, wie er het van de nieuwe deputaire Affine Fokkens zelfs? Binnen de VVD geldt de afspraak dat de nieuwe fractie over de gedeputeerde gaat. En die discussie hebben we een beetje steeds voor ons uitgeschoven. Om laten we eens even kijken of we in het college kunnen komen. Nou, dat is nu gebeurd. En toen hebben we gezegd, nou, stapje voor stapje, dan komt deze vraag. En toen is eigenlijk wel aangegeven door de fractie van, we zouden graag zien dat jij het doet. Ja, voor jou meest in de fractie, Johan Kielstra zelf, Marten Dijkstra, Dirk Pool en ik Esther de Vrij, die natuurlijk erin komt. Ja. Als een van Twaan, Jonas, nou in het college komt. Toch kan je zeggen, als een deputaire goed functioneert, houden een 4 hier, dan kan ik gewoon blowen. Dat gebeurt heel vaak zo. Waarom ben je net?
Ja, nou misschien zijn we dan de andere partijen. En het is ook helemaal niet een kwestie geweest dat Kielstra niet door is omdat hij het niet goed zou doen. Laat ik het ook even vooropstellen. Maar ja, men heeft aangegeven, nou, ik vind het ook een zeertje leuk als een keer een vrouw op die positie komt. Het is de eerste keer dat de VVD een vrouw naar voren schuift voor die post. Veel te laat natuurlijk, had al jaren geleden gemoeten. Maar dus ja, dat soort afwegingen hebben we gewoon meegespeeld. En gewoon gekeken van, nou, wat gaat de komende jaren aankomen. En dus nou, op die manier, en op een gegeven moment heeft Kielstra ook wel aangegeven, nou weet je, dan voel ik niet helemaal 100% draagvlak voor mij. En als dat zo is, dan is dat zo. En dan gaan we stuivertje wisselen.